Oké, dan voor de mensen die je niet kennen, stel jezelf even voor. Ja, ik ben Ilyas Amouchi. Ik kom uit Amersfoort. Ik ben een tijdje onderuit geweest, uitgestopt. Het is mijn eerste partij na 2 jaar. En ik moest weer de ritme voelen, maar goed, het komt weer goed. Er komt een partij aan, er komen mooie dingen aan, dus we gaan weer werken. Mooi man, de techniek zit er wel in, ik zag hem. Ja, een paar keer missen. Even voetje, even laten zien dat even het erin zit. Absoluut. Het is een beetje Said Bedouwe stijl. Ja toch? Die ik van hem heb geleerd. En ja, ik hoop dat ik weer die ritme zal oppakken. En weer tegenaan ga. En veel partijen ga draaien. Vandaag, 12 mei, Fight Sense. Ja, je hebt jezelf weer op de kaart gezet. Ja. Je hebt laten zien dat je zeker wel het nog in je hebt. Ja. Wat verwacht je van je toekomst? Ja, ik hoop dat ik weer veel partijen ga draaien en weer dit mag oppakken. En ik hoop weer dat ik de oude feeling weer terug heb in de ring. Dus, lekker om te horen man. Wat heb je tegen die promoters te zeggen? Promoters man, hij heeft een gekke stijl, hij heeft ook een goede stoot, een goede trap. Dus ja, promoters, ik heb vandaag niet de allerbeste partijen gedraaid. Maar goed, ik beloof jullie wel één ding, dat ik zeker een goede partij zal draaien. En mooie potjes zal draaien. En natuurlijk altijd veel aanhang. Je weet hoe je die dingen doet, toch? Ja, sporters achter mij. Hoes, dankjewel, grappie. Je hebt het echt top gedaan, man. Dankjewel. Nice. Zag er nice uit. Nog niet helemaal top. Maar ja, komt wel goed. Die feeling weer tegen, die feeling weer voelen en dan gaan we weer. Wie wil je bedanken? Ik wil mijn supporters bedanken. Ik wil mijn broer bedanken, Hakim. Amouche. Ik wil Said Bedouwe bedanken, erg bedanken. Die mij veel dingen heeft geleerd. Die alle vertrouwen in mij heeft. En iedereen, alle trainingsmaatjes die ik heb, waar ik mee train en spar. Beter man. Ik denk, boodschap is duidelijk, we zijn helden. Zoals altijd zichtbaar, je weet hoe we het doen toch? Bang bang, love. Bang bang, moesje.